groot land. Ik moet bijna op mijn knieën hier. Maar ik woon hier in Calgary. Die melkprijs die wordt gezet aan de hand van de cost of productie. Zo gaan voerkosten omhoog, dan gaat de melkprijs omhoog. Er is wel een maand of anderhalf maand delay wanneer al die statistieken samenkomen. Maar als de kosten omhoog gaan, dan gaat de melkprijs omhoog. Gaan de kosten voor de melkproductie omlaag, dan gaat de melkprijs omlaag. Ja, er zijn altijd nog wel mogelijkheden ook wel om producten te beginnen. Hier heb ik een beetje een cashflow en een berekening van inkomsten. Maar ik wil een beetje meer vertellen over supply management. Want de manier wat we kunnen doen, en anders dan kwam die vraag wel, als je melk in Alberta verkoopt of in Ontario verkoopt voor 65 cent aan de boeren, waarom brengt de Verenigde Staten dan niet al die melk van hun extra melk die ze hebben in bepaalde melkveegebieden naar dat land toe, naar Canada toe? Wel, wij exporteren niet, zo volgens de World Trade Organisatie kunnen wij hoge tarieven, we kunnen melk buiten Canada houden. Je mag geen melk in Canada invoeren. Mag wel, maar je moet hoge invoerrechten betalen. Die invoerrechten zijn erg hoog, die zitten rond de 300%, 250%. En dat heeft tot effect dat niks het land binnenkomt. En daarom kunnen wij voor onze eigen markt blijven produceren. En als lang als dat systeem werkt en in die tarieven, en de World Trade Organisatie is altijd een onderhandeling die daar plaatsvinden. En ze zijn nou weer bezig om een nieuwe overeenkomst. De laatste overeenkomst is eigenlijk nou voorbij. Die laatste voor ongeveer 8 jaar. En ze hebben in Hongkong vergaderd, in Geneva vergaderd en ze kwamen er nog niet uit. Maar tijdens deze onderhandelingen, supply management was weer goedgekeurd. Het quotasysteem in Canada was goedgekeurd voor die 8-jarige periode dat die agreement in plaats zou zijn. Er is ook veel support van de politicians voor supply management. Eind vorig jaar, in oktober, november, er was ook een stem in het parlement. Dat een van de leden in de Kamer een motie naar voren bracht in support of supply management. En 100% van de leden in de Kamer die waren het daarmee eens. Wel, het zijn politicians, you know, maar ze stemden, er is goed support. En de reden eigenlijk dat de regering achter supply management staat is, als je kijkt naar de goede communities in Canada, you know, waar de goede dorpen zijn, waar activity is, waar geld uitgegeven wordt, waar geïnvesteerd wordt, dat zijn vaak de gebieden waar veel pluimvee is of melkvee is. Want die bedrijven, daar wordt geld verdiend, zoals ik jullie straks wel kan laten zien. En er wordt weer geïnvesteerd, daar is activity. Akkerbouw vorig jaar, moeilijke prijzen, wereldmarktprijzen, er moest altijd steun komen van de overheid. Supply management, de regering hoeft nooit geen steun te geven. De beef, oké, je hebt een uitbreek van mad cow disease, BSE, en de regering moest steun geven. Melkvee, daar hadden ze geen steun voor nodig. Zelf met de BSE, ja, die stierkalveren en de opruimkoeien, al die prijzen die gingen naar beneden. Maar wat gebeurde er? De melkprijs ging op 3,5 cent. Zo die boeren die werden echt goed gecompenseerd voor hun melk. En toen waren er nog subsidieprogramma's voor de beefboeren. Nou, daar konden de melkveehouders ook weer aan meedoen. En de melkveehouders klaagden wel met BSE en met de prijs dat de prijzen naar beneden waren gegaan. Maar zij verdienden nog steeds geld. Er werd nog steeds geld verdiend. Sommige beefboeren waren in een meer difficult situatie. Supply management werkt. Het is een goed systeem voor de overheid. Het is goed voor de producers die erin zitten. We houden de grenzen dicht. Geen producten komen in Canada.
Het probleem is dat het zo goed is dat om erin te komen moet je quota kopen. Een deel van de markt moet je kopen. Daar komt geen extra melk bij. Dat moet uit het systeem komen. Zo'n andere boer die moet het quota verkopen. En omdat het zo goed is, zijn die quotaprijzen maar verder omhoog gegaan. En die zijn nou op het moment erg duur. En nou is er wel wat praten, veel van jullie zullen wel gehoord hebben, dat in Canada misschien vinden groepen dat die quotaprijs eigenlijk te duur is en die moet naar beneden. En Ontario kwam juist eind november uit met een programma om proberen die prijzen naar beneden te drukken. De Maritimes provincies kwamen uit met een programma om die quotaprijzen naar beneden te brengen. Ze hebben nog niet veel geluk en het werkt nog niet, want als er geld kan verdiend worden, dan willen mensen wel die hoge prijzen betalen voor quota. British Columbia kwam vorig jaar ook uit met weer een nieuw quota voor organic milk. Dat is ook een nieuwe markt en die moeten nou ook gewoon quota hebben, zodat ze weer een andere quota voor melk dragen. Ik had hier een voorbeeld dat ik gebruikte in Engeland voor een melkveebedrijf van 60 koeien in 3 prairie provincies. En wat zijn de mogelijkheden daar? Wat is de investering die wij daar moeten doen? Nog even kijken wat je hebt. Zo'n totale investering alleen aan het quota in Manitoba voor 600.000 liter melk zit rond die 1.185.000 dollars. In niet veel verschil met Saskatchewan, voor rond die $2 per liter. Alberta zat een beetje hoger, meer vraag, meer melkveehouders, meer groei geweest en die boeren die kunnen meer uitbreiden. De prijs van quota ging daarom zeker verder omhoog gegaan. En hetzelfde zien we in de Maritimes en in Ontario ook rond die $3 per liter voor melk. Zo heb je een investering voor vee, jong vee en koeien. Een beetje voor gebouwen, we zien hier niet zoveel verschil tussen de verschillende provincies. En dan heb je de totale investering die je nodig hebt voor een 600.000 liter melk, 60 koeien melkveebedrijf. Wel, wat kun je dan voor inkomen verwachten? Die melkprijzen in de westelijke provincies zijn allemaal hetzelfde. Rond die 65, 66 cent per liter. Zo op 600.000 liter melk heb je $370.000 inkomen waar alles van betaald kan worden. Een makkelijke ding om te houden is dat ongeveer de helft van de melkprijs is wat je nodig hebt. Voerkosten, zeep, elektriciteit, alle kosten van te betalen. Zo, dan zit je rond die 185.033 cent per liter in dit geval. Zo in al die provincies blijft eigenlijk het allemaal hetzelfde over om te herinvesteren, om van te leven en de bank te betalen. Die moet ook betaald worden. Zo, hier is de totale investering weer. En dan hebben we een aanbetaling, heb ik hierin gedaan voor dat bedrijf dat we konden doen. 700.000 in Manitoba en Saskatchewan. Maar omdat het quotaprijs toch $1 per liter meer was in Alberta, moet er een hogere aanbetaling gedaan worden in Alberta om het plaatje te laten kloppen. Want het inkomen is allemaal hetzelfde. En je kunt zien dat in iedere provincie dan die schuld per liter, daar zit zo'n beetje rond de $2. En dan blijft er genoeg over om van te leven. Zo, het ding te onthouden is, ja, het quota in Alberta, het is een mooie provincie en ik ga nog een beetje meer praten over Alberta, is toch $1 per liter meer. En je kunt meer met je geld doen in Saskatchewan en Manitoba. Maar hier heb ik ging nog even door hier, de financiering, ik heb hier over 5 jaar gedaan, 6% rente. En dat is waar de rentevoet op zit nou. Ligt eraan wat je kunt onderhandelen met de bank.
renteforecast is behoorlijk stabiel in Canada voor de volgende 6 maanden. En misschien gaat het wel een kwart procent of een half procent naar beneden tegen het einde van het jaar. Zo, dan heb je hier de betalingen per jaar dat nodig zijn. En dat is ook weer een goed nummer om te onthouden. Je wilt rond die 20 cent per liter zo'n beetje uitkomen voor schuld, aflossing en rente. En dan klopt het wel, dan blijft er genoeg over om van te leven en te herinvesteren als een familie. Inkomen dat je nodig hebt, ja, iedere familie is weer anders, ergens van 30 tot $50.000 per jaar heb je nodig om van te leven.